Goed, we gaan door met het volgende nummer en dat is 9441 en daar vinden we de band 16 Horsepower. 16 Horsepower, een Amerikaanse band uit Denver. Hij combineert verschillende muziekstijlen. Appalachian folk music, daar is de zanger heel erg door beïnvloed. Maar ook rock, gospel en bluegrass. De belangrijkste persoon is David Eugene Edwards. Hij is nogal in de Heer. Zijn opa was een Nazareense dominee. Dat is een bepaalde kerkgenootschap die het heel belangrijk vindt om mensen te werven als discipel voor Jezus. En dat draagt hij ook nog steeds uit. Hij is inmiddels al heel lang eigenlijk solo. Hij heeft wel wat mensen om zich heen die hem begeleiden. Die band heet Woven Hand, ook goed. Maar dit komt van het eerste album wat hij uitgebracht, Sackcloth. Rare titel. En dit nummer heet American Wheeze. En het is dus van 16 Horsepower. Hele aparte muziek. You say you got a bone.